Met de tijd heeft de natuur de golfbrekels met bloemen als uit de legende getooid. De Vlaamse ziel heeft, door op deze braakliggende gronden haar visserskolonies te vestigen, haar havens en handelsteden op te richten, in de loop der eeuwen een legendarische geest doen ontstaan die gepersonifieerd wordt door Tijl. Zijn beeld vindt men overal terug waar tot uiting komt de traditionele wil van een taai volk, met een jonge, vrije en vurige geest en diepe gehechtheid aan de grond. Maar zal Tijl, de geest van Vlaanderen, ook terug te vinden zijn in de moderne villa's die in de bossen aan de Belgische kust gebouwd werden? Is de keurigheid van het strand niet te ver afgelegen van de nederige woning van de visser? Van de archaïsche zuiverheid van de vlakte? Van de vestingen uit vervlogen tijden, zoals de Lissewegen, de geweldige schuur van de abdij van Tertoest, waarop gebeiteld staan de herinneringen aan Bruggeliaanse braspartijen, even lief aan de Vlamingen van thans als aan hun voorouders. De voorhaven van Brugge, in de schaduw van het graf van de dichter Jacob van Maarland, rust volgens de volksmond het lichaam van Tijl. De kinderen roepen hem op als ze naar de ziel van hun land zoeken. Op een dag, tot hun grote verwondering, antwoordde hen de ziel van Tijl. Zijn leden, geen handelaars meer, geen schippers. Men schijnt me niet meer te kennen. Inderdaad, oude jongen, het is Tijl die voorbij komt. Maar je koeien grazen rustig verder. En als je baarden het op een draf zetten, is het om met trots een sierlijke, machtige lichaamsbouw te tonen. Wat al graven, eeuwen van graven. Wat blijft er over van de wereld die ik gekend heb? Stenen. Het stadhuis van Loo. Maar waar is een textielmarkt gebleven? Ha, daar ben je oude kantwerkster. Heb jij door de eeuwen heen gewerkt? Ja, en indien de machine ons naaapt, zal zij toch nooit de fijnheid van onze handen evenaren. De machine? De machine. De dienster van de mens. De machine. De werkster met de 100 handen. Werkster met de 100 handen. Maar die de hand van onze arbeiders als leiding nodig heeft. Wat zeg je me daar allemaal? Waar zijn de machines waarvan je me spreekt? Zijn het die zonderlinge karren? Of die gebouwen met het platte dak? Zit het water van de lijnvlat in onze putten rood, is de opbrengst even regelmatig. Op een goede dag zal dat kans mijn industrie mechaniseren. Zelfs de paters vertrouwen zich niet helemaal meer op hun handen. Nochtans, de handen van Vlaanderen zijn de behendigste ter wereld. In de wol, in het laken, in de handel, zijn het de handen die de rijkdom in Vlaanderen brachten. En de handen van Memling, de Brugse meester, hebben die rijkdom vergeestelijk.
De honden van Vlaanderen hebben de kathedrale van Brugge als pijlen ten hemel gericht. Dezelfde handen veroverden Jeruzalem. Zij bouwden Kortrijk. Zij bouwden al de torens die de trots zijn van het Vlaamse land. Woonplaats van de tempeliers zou jij verlaten zijn, rondom jou. Doen de overblijfsels van de wilgen me terugdenken aan de kunst van meester Bos. In de puinen die we lief hadden, zag de meester een nieuwe wereld geboren worden. Monsterachtig verliefd, afglijdend naar duistere scheppingen. Maar Vlaanderen houdt er van goede sier te maken. Nog het landschap, nog de mens, nog de dieren zijn veranderd, Bos. Onze zonen blijven trouw aan de ziel van ons ras. Hier zijn onze echte kinderen. Met duizenden werken ze hard en beheersen met hun handen de grondstoffen. Zou het waar zijn dat ze niet al hun lusten konden bedwingen en dat de mantel van heiligheid eigenaardige zinnelijke begeerten dekte? Zou het waar zijn dat ze slechts aan de afschuwelijke begeerigheid konden ontsnappen door zich in een strenge arbeid te storten die moest leiden tot de uitvinding van de machine? En jij, dromerige Carveel, wat kondigde jij aan? Zij zei dat ik me uit Brugge zou terugtrekken. Heb jij je uit Brugge teruggetrokken en zijn al die wateren uitgestorven? Daar waar vroeger de grote zeilschepen voorbij kwamen, is er thans geen water meer. Ik wilde niet dat de mannen van de nieuwe tijd Brugge zouden vernietigen met hun grote motorschepen. Haar glans moest ongeschonden blijven en een getuige blijven voor de volgende generaties. Dankzij mij is zij de schoonste stad ter wereld. Brugge is niet dood. Daar waar ik was, herinneren bloemen aan mijn aanwezigheid. Waterlelies drijven op het kanaal van Damme, daar waar karwielen en kraken dansten. Op het water ziet men slechts zeewier en de schaduw van de populieren tot voorbij de poorten van Brugge. Alles leek me groter, kalmer, het begijnhof. Het rijke hof van Gruthuizen, het zog van de platbodems geladen met wol verstoort het water van het kanaal niet meer voor het vrije. Het hospitaal Sint-Jan. Het eerste van Europa in de 12e eeuw is niet veranderd. Het is nog altijd in dienst. Hier is een zuster van liefde. Hier heb ik de haven gekend en de regelmatige werking van het getij van het Svin, waar destijds de grote zeeslagen plaats hadden. Wat is dat geluid? Nog machines? Maar waar zijn ze? Zouden de mensen het tik-tak geluid van de oude Vlaamse molens gewijzigd hebben? Ja, mijn jongen, je hebt gelijk ze te bewonderen.
Kijk naar de machtige wieken die de wind scheren. Kijk naar de vlucht van een reuzenvogel. Ik kijk niet naar de molentuin. Volg eens mijn blik. Wat zie ik, grote God, heb ik wel begrepen. Vliegen, werkelijk vliegen. Vliegen boven het zand naar het krioen van mensen. Vliegen boven de nieuwe steden. Vliegen boven de torens van Brugge. Dalen tussen de steunbomen van onze lieve vrouwenkerk. Zwieven boven zijn Salvador. Vanuit de hemel het Hof van Gluthuizen bewonderen. Zie hoe het Belfort zich aftekent. Vanuit de hoogste torens van Vlaanderen domineren. Ja, de wereld is veranderd. Nieuwe steden ontstonden in de zee. Knokken, Zeebrugge, Heist, Blankenbergen, Wenduinen, Den Haan, Vredene, Oostende, Middelkerken, Westende, Niepoort, Oostduinkerken, Kokseide, De Pannen. Kinderen, vrouwen en mannen komen naar de zee, naar de wind, naar de zon als naar een spektakel. Een ontelbare menigte luistert naar de zang van de natuur in al haar grootsheid. In mijn tijd was er aan de zee slechts plaats voor de onversaagde en enkele bevoorrechten. Is het de machine die de sleutel tot de geheimen van de natuur gegeven heeft? Ik zie de menigte ginds ver op de zee. Is dat een nieuw eiland? Maar nee, dat is een schip dat koers zet naar Oostende. Een schip? Het brengt mee aan boord vreemdelingen die door de schoonheid van Vlaanderen aangetrokken werden. Zij komen uit Engeland, Ierland, de Noorse landen, uit Amerika, uit de gehele wereld. Wat is het groot, dat schip? Groot als de lakenhallen van Ypres. Het richt naar Poperingen, Diksmuiden, Kemmel, de pelgrims van de nieuwe tijd. Brugge, mijn mooie stad, bedankt de zee. Jij mocht die reuzen niet kennen. Zij hebben groter ankerplaats nodig dan het hart van onze oude steden kon geven. Paleizen werden gebouwd voor het verblijf. Zijn het voor die menigte allemaal dagen van vroomheid? Is die menigte, o zee, als onze zusters in de begijnhoven, in vrome overpeinzing? Behoudt zijn oude, vrome overpeinzingen. Het volk van Jeruzalem vraagt de dood van Jezus. Brugge herleeft die drama.
processie terecht. De Calvarie van Jezus wordt verdeeld door honderden boetvaardigen die onder de anonimiteit van de monniksmantel de schande van de zonde verbergen. Maar het geloof kan aan het Vlaamse volk zijn liefde voor de kermissen en het plezier niet doen vergeten. Nochtans bestormt ditzelfde volk de openbare plaats om de noodzakelijkheid van boetedoening uit te schreeuwen. Het brengt met zich zware kruisen in een hallucinerende atmosfeer die bos en breugel vervormde tot een nachtmerrie. Nochtans heeft een kreet van opstand de zuiverheid van het geloof niet gedaan en is een nieuwe klaarte ontstaan. Het moet evenwel geweten zijn door miljoenen mensen die naar de zee komen dat het volk van Vlaanderen, hoewel zijn wil naar vernieuwing altijd tot uiting komt, toch steeds terugkeert naar de oude geestelijke waarden die zijn vaderen heilig waren. Terug naar de klokkentoren. Dat mijn zang nog een verhoogde vreugde brengen aan de menigte die de zee komt bewonderen. En dat de zang van Tijl mogen gehoord worden door de menigte aan het strand van Vlaanderen en mogen begrepen worden. En hun hart zal vervuld zijn van kalme vrede.